De herfst is begonnen en dus komt ook de winter er weer aan. Dat betekent voor veel gezinnen in Zeeuws-Vlaanderen een verhoging van de energiekosten. Een instelling die daarvoor in het leven geroepen is het Duurzaam Bouwloket. Zij geven mensen advies en helpen ze op weg naar besparende maatregelen die kunnen helpen bij het doorkomen van deze winter. Als je niet weet waar je moet beginnen, dan kun je bij ons terecht. Je kunt bij ons ook gratis terecht, dus het kost je geen geld. Je kunt ons gewoon bellen. Dan nemen je echt mee van oké, waar sta je op dit moment? Wat zijn dan voor jou specifiek woning dan de handigste maatregelen om bijvoorbeeld mee te beginnen? Kun je zelfs helpen met een heel stappenplan voor hoe je uiteindelijk die woning aardgasvrij krijgt. Ja, we staan hier voor het stadhuis van de gemeente Terneuzen. Jullie heten het Duurzaam Bouwloket, maar er zit niet echt een fysiek loket in Nederland, toch? Nee, wij hebben niet een fysiek loket. Het is inderdaad een digitaal loket, zoals je dat dan noemt. Dus we zijn per telefoon, per mail bereikbaar en met onze website natuurlijk, Duurzaam Bouwloket. Kun je daar je gemeentenaam invullen en dan zie je wel wat er allemaal lokaal speelt. Je kunt ze bellen, je kunt op de website allerlei informatie krijgen. Een stukje persoonlijk advies, dus wij zijn tevreden. Durf jij ook te zeggen dat eigenlijk voor iedereen er wel iets te besparen valt? Ja, uiteindelijk zeker. Hè? Dus van klein tot groot. Van de kleine maatregelen thuis. De besparende douchekop tot zonnepanelen, isolatie en daar helpen we graag bij. Ja, wat zijn er veel partijen waar jullie dan ook mee samenwerken? Nou, in principe zijn we als Duurzaam Bouwloket onafhankelijk. Dus het is niet dat wij met partijen samenwerken. We kunnen mensen absoluut wel wijzen op waar goede gecertificeerde partijen allemaal aan moeten voldoen, zeg maar, zodat ze wel zelf ermee aan de slag kunnen. Ja, maar die onafhankelijkheid vind je natuurlijk ook heel belangrijk, dat je niet een soort van marketing tool wordt. Ja, precies. En helemaal voor bewoners is dat ook belangrijk. Het is best wel een beetje een markt die moeilijk is voor sommige bewoners. Een beetje ver van hun bedshow. Ja, dan is het niet echt handig voor ons om dan gaan samen te werken met partijen. Want dan trekken ze misschien ons advies ook weer in twijfel. Dus we willen wel echt onafhankelijk zijn. Ja, we staan hier ook bij de bespaarstudio. Hè? Dus hier doen we het ook. En hier kijken we vooral naar de subsidies en de maatregelen. En Duurzaam Bouwloket heeft nog wat meer expertise. Dus nog een extra dienst eigenlijk. Ja, maar zelfs ook hier op het gemeentehuis van Terneuzen kunnen mensen terecht voor wat tips, hè? Ja, absoluut. Je kunt hier zelfs een persoonlijk gesprek krijgen. En we vertellen je graag alles over de subsidies die we hebben. En die zijn behoorlijk hoog. Die kunnen oplopen tot ruim €5.000.